Ja, goeiedag, u spreekt de piloot. In verband met technische problemen kunnen we niet landen in Groningen, maar moeten we naar Friesland. In het leven zit net alles mooi. Dom, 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 dom. GTMT minnedaai. Dom, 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 dom. Maar moeten breien en krieën het zies. Een echte Fries, ja, geen Beliers. Alles, alles wil ik, ja. Ik zil mij in terug in het slaan. Vjocht je jouw dienstriet net op. Dom, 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 dom. Ja, dood er mooi die stieve kop. Dom, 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 dom. Zes die boete, breien en grieën het zies. Een echte Fries, jou geen Beliers. Alles, alles mastojan. We zullen je terug in het slaan. Boete, breien en grieën het zies. Een echte Fries, jou geen Beliers. Alles, alles zil ik, ja. Ik wil mij je terug in het slaan. Kop de foire en jingese. Dom, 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 dom. Do leven Frieske.